Oh, ik wil je mal weten wat we hier voor een smaak aufgemerkt haben. Maar nog je voorhoofd, aber du ingen haben een dekje, so ik heb halt neer, oder wat immer. Hier het bovenste hebben we nog een dekje. En daar wingen hebben we een dagsel neer gemerkt. En ik wil weten wat het nächste ernaar komt. Ja, nu hebben we de grill, de parier er neer gemerkt. Daar wingen zijn kan dus het dagsel, dat we dan hier 4 allein. En dan hebben we hier zo'n groepje neer. Dat is een paar wij doen, om gießen te merken. Ja. En dan wil ik weten wat de nächste stoop is. En de nächste, dan brengen we dat daksel een beetje hekken. En dan willen we wel met koelen opleiden en dan steaks bakken of vlees bakken. Dan doen we hierboven. Doen we deze. Hier is de stoot aan. Dat is alle twee met zijn krak waar past niet door. En dan gaan we vlees bakken. Dat is een zeer fijne oefje. Hij nu een hoofddag al geschaft. Die is nog wel een smakje voor. Dat luidt daar zelf uit om vlees opleiden. En weet je, deze idee, dat moet ik even zeggen, dat is mijn vriend. Wat die idee had. Der hat einen gemerkt, en nu ja, gaat mir ook, ik ben weer afganstig. En nu heb ik den zelfs gemerkt, zo John Hilbrand, dat is een schrikkelijk goede etenmerker. Dus ik wil me bedanken aan die voor deze idee. Nu wil ik bloos nog ruitmerken vorven, is eenmaal je shirt abhärten, dat de voorwollen nu loten deed, dan wil ik den vorven met zo'n barbecue paint, zoals ik al zei. En daar wil we vlees opleiden en gießen merken. Wer weet niet wat alles.